Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Goeiedag, welkom bij Kulturu TV. Ik sta niet met een onbekende in de samenleving, met de heer Peneu. We zijn vandaag bij het centrum van deze Lederanen Bouterse. In leven zou hij vandaag 80 jaar zijn geworden. Hoe vindt u de avond? Het is een sfeervolle avond, vrij interessant. Veel weer vernomen wat Bouterse in zijn leven heeft betekend voor Suriname en de samenleving. Het was interessant om te beluisteren. Interessant? Ja. Wat heeft u meegenomen? Zeker zijn sportcarrière, zeker ook de situatie voordat hij overnam als regeringsleider, wat het allemaal in Suriname was en wat het nu is geworden dankzij zijn ontwikkelingen. En dat is zeker meenemen waard, maar zeker ook een eye-opener voor de jeugd. Ja, in welke zin? Een eye-opener voor de jeugd in die zin van we moeten weten waar bepaalde leiders in Suriname een bijdrage hebben geleverd. En zeker moet dit ook in de geschiedenisboeken komen. Ja, dat is heel mooi. Dat is cultuur toch? Cultuur is je geschiedenis kennen, de inhoud kennen en weten wat leiders voor het land hebben betekend, toch? We weten dat Anton de Kom een bepaalde vrijheidsstrijder was, toch? Wilde vechten voor de belangen om de arbeiders een betere klasse te geven. Zo moeten we ook leren wat heeft Bouterse betekent voor Suriname. We houden meestal ervan om de negatieve kant van mensen te bekijken, maar nooit de positieve kant, wat de bijdrage is geweest voor Suriname. Maar wat zou u zeggen van dit mogen jullie echt niet vergeten van Bouterse? Wat ik zeker niet vergeet, en ik heb hem persoonlijk meegemaakt, een echte nationalist was hij. Bouterse was niet een man die een onderscheid maakte in groepen, in segmenten. Voor hem gold het begrip Surinamer zijn en het belang van Suriname voorop stellen. Dat is een mooie gegeven om mee te nemen. En ik denk dat we zeker dat nu weer moeten meenemen in Suriname. Omdat we hebben gezien dat we een periode hebben gekend waar een bepaalde bevolkingsgroep dacht van zij zijn Surinamers. En het was in feite segmentatie. Maar het begrip Surinamer en zeggen u bent een Surinamer, u bent een nationalist, u werkt voor het land Suriname. Dat is wat we moeten meenemen. Enkele bekende mensen staan, dus ik ga even daar naartoe lopen. Even daar naartoe. Goedenavond, meneer Drenthe. Juist, u bent ook aanwezig. Ik heb enkele mensen gesproken. Meneer Peneu die zegt ja, Bouterse was een echte nationalist, dat moeten we meenemen. Ja. Wat zegt u van dit moeten we meenemen van zijn legacy? Nou, ik denk dat de heer Peneu het mooi heeft gezegd. Echte nationalist. Iemand die hard gaat hier voor Suriname. Ervoor heeft gezorgd dat Suriname inderdaad vrij is gekomen. Toch? Met het revolutiedenken van hem. Iemand die eigenlijk niet weg te denken is. Iemand die Suriname stiekem nooit zal vergeten. Dat als we Papa Tootje nu kunnen vergeten, denk ik dat we Bouterse gaan vergeten. Dus het is een echte leider geweest. Iemand die veel mensen heeft geïnspireerd. Jong en oud. En één dat we zeker mee moeten nemen is om zijn legacy zeg maar toch in leven te blijven houden. Om het voortgang te geven en ervoor zorgen dat Suriname inderdaad die saamhorigheid, eenheid, die nationalisme, dat ieder moet gaan voelen. Ik denk dat dat het belangrijkste is. Ja, voor veel mensen, toen hij nog in leven was, hadden ze niet kunnen denken hij zou er een dagje niet meer zijn. Ja. Toch? Hoe zijn de afgelopen verkiezingen geweest? Na de verkiezingen, de overwinning. Hoe hebben jullie dat zonder hem ervaren? Nou, het gemis is er sowieso. Maar doordat hij die inspiratie, de pad heeft gemaakt, hij heeft ook altijd ervoor gezorgd dat jongeren ook altijd de gelegenheid hebben gehad. En ik denk dat daar zijn denkwijze was om te laten zien en merken van als ik er niet meer ben, moet ik toch een legacy hebben. Het moet voortleven.
En ik moet zeggen, de afgelopen verkiezingen is hij sowieso een gemis. Maar met alle inspiratie, alle moed hebben we het gedaan. We hebben het gehaald en nu is het de kans om te laten zien dat we alles wat hij ons heeft gegeven, dat we daarmee gewoon verder kunnen gaan. Hoe ga jij om als jongere van de partij met de kritieken die tot nu toe geuit worden? Nou, kritiek mag er altijd zijn. Het enige dat een beetje minder is dat we geen kritiek leveren op eigenlijk het goede werk, maar kritiek op de man, dus op de bal. En soms is het onterecht en soms is het te below the belt, dus echt laag. Ik denk dat we daaraan moeten gaan werken. En laten we kritiek leveren wanneer het geleverd moet worden, toch? En ik denk dat we open moeten staan. Want door de kritiek kan je beter worden, wijzer worden. Dus ik heb bijvoorbeeld geen moeite met kritiek. Maar zolang het gaat naar vulgaire taal en mensen criminaliseren, uitschelden, dan is het voor mij below the belt. Dan luister ik kijk niet eens meer. Dus ik denk dat we als Suriname, en dan heb ik het gewoon tegenover iedereen, niet een speciale politieke partij, maar gewoon tegenover iedereen. En ook binnen onze partij, laten we een standaard houden. Dat is belangrijk. En hoe vind je de avond tot nu toe? Ik ben niet zo lang teruggekomen. Ik heb wel even gekeken op Facebook onderweg hier naartoe. Geweldig, je ziet dat hij blijft leven met ons. En vandaag is zijn jaardag, een bijzondere dag. En ik denk dat deze dag nooit meer vergeten zal worden. Dankjewel. Graag gedaan. Nou, dat heeft u dus kunnen horen van de heer Drenthe, jongeren van de partij. Ook zeker een prominente in de samenleving. En we gaan nog kijken wie we nog meer kunnen spreken. My love is real, this thing I feel, baby it's real, something inside that I can hide, baby it's real. Dank u. Ja, it's real. De enige echte Maku heb ik gevonden dus. Om even een paar regels te zingen wat hij vandaag op het podium heeft gezongen. Jawel. Heeft hij nu voor ons, voor Cultuur TV, gewoon live gedaan. Waarom heeft hij voor dit nummer gekozen? Het is de liefde voor elkaar. Nee, eerst voor zijn Bouterse. Zijn vrouw die hij heeft achtergelaten, zijn kinderen, zijn kleinkinderen, familieleden, vrienden, kennissen. Maar vooral ook niet te vergeten de Surinamers. U weet dat hij altijd van dit land en dit volk heeft gehouden, no matter what. Al was hij soms niet tevreden met bepaalde zaken, hij is altijd van dit land en dit volk blijven houden. Hij heeft ons altijd ook geleerd hoe wij van elkaar moeten houden. Vandaar dat ik dus voor dit lied heb gekozen, omdat behalve dat het een mooi soulnummer is, en u weet, hij hield van zingen, hij hield van zijn soulmuziek, ja, maar de diepgang, de diepere ingang van het lied, toch? De diepgang van de tekst heeft me altijd aangesproken. En vandaar dat ik dat heb gebracht, samen met Betterman, omdat hij altijd ook geprobeerd heeft, behalve voor zichzelf, maar ook om land en volk te laten inzien dat we betere mensen moeten worden, zodat we prettiger met elkaar kunnen omgaan, kunnen leven en alles. Jammer genoeg is hij vandaag, waar hij 80 zou worden, niet in ons midden, maar dat moet de pret niet drukken, dat we hem postuum die eer niet moeten geven die hij moet krijgen. Want gelooft u me, ik zal het blijven zeggen, overal van dit land, waar je gaat, in de stad, in de districten, in het binnenland en in het achterland, zal je echt wel één klein, al is het een minieme zaak zien. Iets zien dat hij heeft neergezet. Niet voor zichzelf, maar voor land en volk. En ik denk dat wij zijn legacy moeten koesteren om van elkaar te houden. Bouterse kende geen Blakkaman. Hij kende geen Hindustan. Hij kende geen, hoe het een beetje populair zijn, Kuli. Hij kende geen Javaan. Hij kende geen Indiaan. Hij kende geen Chinees. Hij kende geen Boeroe of Dogla of what you name it. Hij had altijd ervoor gekozen om ons allemaal zich Surinamer te laten voelen.
En ik heb dat, sorry, want u weet hoe ik ben. Ik zal altijd recht door zee blijven. Daarom weet ik dat men Maku niet altijd even leuk vindt. Maar sorry, zo ben ik opgevoed en zo zal ik blijven. De afgelopen 5 jaar heb ik dat gemist. Ja. Dat van Bromtje Jari en al dat soort dingen. Ik heb het gemist, dus ik hoop dat ook die mensen nu zullen inzien dat wij daadwerkelijk die Bromtje Jari moeten smeden. Want anders mogen we een van de rijkste landen zijn ter wereld. Want dat zijn we, maar we beseffen het niet. En we gaan er niet van genieten. Want als we niet kunnen inzien hoe rijk wij zijn, dan gaat het niet lukken. En dat is de boodschap die ik vanavond heel kort aan jullie wil geven van Kulturo TV. Laten we meer van dit land en dit volk gaan houden. U weet, meneer Weilen, meneer Bouters had zo'n mooie video gemaakt van: ik vraag u om van uw land te houden. Surinamers moeten meer gaan kijken naar dat soort positieve zaken op YouTube en via WhatsApp en hoe heet het weer, Facebook en zo. Toch? Er zijn genoeg positieve boodschappen. Meneer Bouters heeft heel veel positieve video's achtergelaten. Laten we die zaken koesteren. In plaats van te vechten met elkaar, laten we elkaar omarmen om dit land mooier te maken. Het kan, als we willen. Nee, dat is wat ik u wil zeggen. Dat is heel mooi. Ik heb bijna geen vragen meer voor u. Ik weet wel dat u nog steeds kritisch bent. Absoluut. Ook tegenover... Nog steeds kritisch bent. Ja. Ik ben kritischer geworden. Weet u waarom? Omdat het niet erop moet lijken, want ieder weet, Maku is en blijft NDP'er no matter what. Maar dat wil niet zeggen dat Maku, en dat is echt vanuit mijn hart, want zo doe ik dingen. Net als hoe ik vanavond hier op het podium heb gestaan, vanuit mijn hart. Ik heb met hart en ziel mijn best gedaan. Ik heb met hart en ziel de afgelopen 5 jaar alles moeten doorstaan. Gelooft u me, u wil niet weten wat ik allemaal heb moeten meemaken. Maar er is een God, hij heeft me al die 5 jaar beschermd. Tegen alle bedreigingen, allerlei dingen die men met me heeft gedaan. Ik ben mijn baan kwijtgeraakt, allerlei dingen. Ja toch? Maar God heeft me staande gehouden. En u ziet, ik ben hem dankbaar dat ik gezond en wel ben. En vandaar dat ik mijn mensen, die samen met 5 andere partijen een regering zijn gaan vormen, ik vraag ze van deze kant uit, laten wij ons best doen om land en volk en ook de buitenwereld te bewijzen dat wij het 1 keer goed kunnen doen. Dat is wat ik alleen vraag. Niks meer. Ik zeg het ook hier bij Kulturo TV. Men hoeft Maku niks te geven. Ik vraag niks, ik wil niks. Als het goed gaat in het land, dan gaat het goed gaan met Maku. Maku zijn kinderen, Maku zijn kleinkinderen, Maku zijn familie. Want ik denk niet aan mezelf. Wie mij goed kent, weet het. Ik denk aan land en volk. Omdat ik heb geleerd van deze man die we vanavond hier postuum eren. Ik heb van hem geleerd, heel veel. Daarom heb ik het ook gezegd op het podium. Snap je, hij is echt mijn guru geweest. Geloof me, ik word er zo emotioneel van wanneer ik moet denken van, nu is hij er niet meer. Wat neemt u mee? Wat neemt u echt mee? Want u heeft gezegd, ja, land en volk, echt de nationalisme. Dat hebben meerdere mensen gezegd. Maar u heeft hem ook echt persoonlijk gekend. Helemaal. We waren heel vaak bezig. Dit heeft me altijd geleerd. Zolang we dit niet hebben, dan is hij niet tevreden. Dus dit vraag ik het land ook. Dit vraag ik de president, de vicepresident, alle ministers, alle DC's, alle assembleeleden. Iedereen die een leidinggevende functie heeft. Laten wij verenigen. Niet zomaar heeft God 6 partijen samengevoegd. Ik ben geen grote dominee of wat dan ook. Ik geloof wel, ik zeg het hier ook, ik geloof wel in de opper, in de most high. Ja? En als hij zegt dat 6 partijen moeten werken, wie had gedacht dat vandaag aan de dag de NDP en de NPS zouden werken? Maar waar er een wil is, is er een weg. En zeker als die politieke wil er is, dan gaat die politieke weg er ook zijn. Naar verbetering, naar verandering, naar opbouw voor land en volk voor ieder. Dat is wat ik te zeggen heb. Dank u wel. U ook bedankt. Juist, Kulturo TV, dank u wel. Ja. Nou, dat heeft u dus kunnen horen. En ik denk dat we met deze woorden voor vandaag gaan afsluiten. Kom ik van Kofu en dan gaat het goed gaan met iedereen. Ik ben Natasja Conrad. Achter de camera word ik vandaag geassisteerd door Patrick Rachel. Fijne dag.
Prophetess of Productions. I don't know you, what the fuck you won't say to me. I'm telling you, don't play with me. You'll get body on the ground, it's okay with me. I make examples so niggas don't play with me. You'll get I make the bed rock like I'm on a yacht. Shit, citation, think quick, lick my cockpit. Times money, check my tourbillon movement. I'm rich, bitch. I say move, you get the move. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar weet u wat u onheilig staan. Xyla-Care is natuurlijke self-care, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Xyla-Care is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Xyla-Care. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.xyla.care en volg ons op Instagram en Facebook.